Bij ons is oorscoot Nadonne de Haan van Nadonne Aert hier uit de Westereen. En Nadonne is een kunstenaar die schildert als een moment van rust in een drukke vrouw creatief inzet als middel om te ontspannen, te verwerken en te uitdrieën. Na een eigen de baden treehielden zocht ze echt wat oors naar het leven toe, maar ja, meer omdenken van de liedse dingen en echt alle dagen wat om te vieren misschien. Wat creatief dwaarde wijzen kennen, betjutte kin en waarom ze dat ze graag terughoudt aan oren, de derde van de donner zelf, wat zei je hier? Ja, dank u wel. Goeiemiddag. Goeiemiddag, Ja. leuk om hier even te wezen. Nou, welkom hier komen woon. Dank u wel. Ja. Ik ben hier samen met mijn zoon Boas. Ja, Boas, goeiemiddag. Ja, Meje. Ja, Nadonne. Ik meen Nadonne is er. zeker. Ja, alsjeblieft. Jouw schilderles om volwassenen en om ben. Ja, klopt. Maar dat had eigenlijk wel een reden, hè? Zeker. Ja. Waarom, wat voor reden had dat Nadonne? Ja, nou, ik ben 3 jaar heel erg ziek geweest. En dat gebeurde plotseling. Ik ben samen met mijn zoon Boas en mijn zoon Frank op Ameland. Of tenminste, we zitten op de boot voor een dijk Ameland. En op de boot was ik plotseling heel erg ziek. En ja, wat eindelijk steeds heftiger waren in heel kwartskoft zitiert. En ja, zo ben ik met de trauma heel naar het ziekenhuis gebracht. Mijn spoed geopereerd. Ben bang voor de vleesetende bacterie. En diezelfde dag zijn ze nimmer afscheid. Bel je de ben maar. En ja, goed, Dat komt wel in het oren. dat komt er heel hut on. En dan stwarm het raar in die holle. En dat is eigenlijk net uit te lezen. En nou ja, gelukkig wie het net die vleesetende bacterie. Want ze konden daar niks meer van me doen. Maar het had iets oorswest. Maar goed, toen ben ik nog steeds wel heel erg ziek. Vist te lege bloeddruk. En een hele hege koorts. Dik 42. En ja goed, een beste infectie. Dus ik ben heel blij dat ik hier nog ben. En daarna heb ik eigenlijk terug kunst verwerkt. Ik ben begonnen te schetsen. Echt te schreeuwen. En echt te schilderen. En dat had eigenlijk zo wonderbaarlijk helend west. Dat ik daarna dacht van ja, hier kan ik orenmeester mij helpen. En dit is wat ik doen ga. Ja, want dus er moest eerst iets raars gebeuren voordat je dus dit wil doen kon. Nou, Als zie je het wel al in jou. Het zit er al in en ik ben ooit had ik de lange opleiding activiteitenbegeleiding die en dat is eigenlijk in een zware ondergang. Ik wil als coach, ik wil als begeleidster. En door creativiteit eigenlijk in te zetten help je mensen met hun hulpvraag. Dus dat wie er eigenlijk al. Alleen ik wie dat kwijtrekken onderwijs. Omdat je in orenbaan roegel je. En ik vind een hele prutte leuk. Ik ken hele prutte dingen. Maar eigenlijk denk ik, ja, dit is wel wat ik ben. En ik ga creativiteit nooit zo als kracht zien. Meer van, ja, dat ben ik. Maar wat ken je daar dan mij? Hè? Dat is net echt een baan. Denk je dan? En nou denk ik, nee, ik ben eigenlijk weer waarom naar, ja, werd mijn hart vroeger al naar uitgaan. Dat is oren helpen, terug creativiteit. Ik ga nog de opleiding creatieve therapie in. En ja, nou had ik het zelf ervaren. Hè, dat ik echt mijn trauma verwerkt had. Terug, ja, simpelweg te schilderen. Wat ik net met praten bereiken kon. Dus ja, dat is eigenlijk meer verdieping en een bewezen kracht. Ja, maar jouw gewoon skillerlessen, maar jouw ex-skillerlessen, mij begeleiden als ware een soort traumaervaring. Maar dat is hier op een coaching. Hè, en dat zit los van de schilderlessen, want net iedereen is er rond daar. En ik denk dat schilderen eigenlijk voor heel volle dingen is. Je kan bij mij komen als leuke groep. Als je zegt, nou, ik wil mijn vriendinnen dus een leuke Jannes een keer wat oors. Voor Ben vind ik het heel belangrijk om creativiteit echt dat ze ontdekken mij en beatzinderwijs leren mij. En Ben vindt het ook hartstikke leuk. Ik ga de eerste groep al gaan en dan zoals hoeven ze heerlijk beginnen en dingen uitproberen. En ik voor volwassenen, dat is eigenlijk voor jong en oud. Ja, want jong en oud, dus wie wat voor leeftijd mag ik dan denken? Want ja, eigenlijk alle doelgroepen. Ik had op Vredemeanne had ik wat oudere mensen die hebben ontwerp binnen. Ik heb tot ons Janne zitten er weer wat jongeren, 30, 40, 50. Zit ik hier bij van 24, die had zich gewoon gemeld. Ik denk, ja, het is gewoon heel breed. En eigenlijk leer ik heel vaak van mensen weer waarom van, goh, ook dit jaren weten hier. Ik dacht altijd, ik ben net creatief.
Of het is net voor mij, want ik ken het net. En ben ik bezig die melden hun om voor een proefles of een losse workshop. En daarna hebben ze verkocht. Dan denk ik, ja, super. Ja, nou, Ja. dat wel van Tuten ze dan. Ja, hè? zeker. Maar toch, dat 1 op 1 gebeuren. Ja. Kun je daar misschien dan wat meer over vertellen dan? Want er zijn altijd mensen wel die zitten in een, Ja. dan zit je in een dip. Ja, Dus zeg je van, creatief, ik ben creatief, Nee. schilderen is niks voor mij. Hoe mag je dat, die mensen ja. over de berg helpen? Ja, nou ja, waar het dan eigenlijk om gaat, is dat het net zozeer gaat om technieken. In de schilderlessen, dan zeggen ze, ja, ik wil echt maar een leuk plaatsje naar huis. En in de coaching is dat eigenlijk meer, druk het maar uit, maar een kleur of teken het maar. En dat hoeft helemaal niet mooi te wezen. Het gaat erom dat je het uiterje. En het mooie van schilderen is, of van tekenen, dat je het onbewuste naar boven hel je. En zoals ik het zelf die in Hein liet werkje, ja, dan ga ik gewoon daar met een bakje koffie zitten. Of gewoon heel simpel zonder te praten. En dan denk je weer kleren. En toen, wie mijn trainen houden op. Toen dacht ik, ik had het gewoon eigenlijk verwerkt zonder dat ik het roehier. Maar onbewust, reset je dus eigenlijk je gebeurtenis en je emoties. En dat is zo mooi. Dus je hoeft net creatief te wijzen en het gaat net om het resultaat. Het gaat om het creatieve proces. Ja, je gewoon je Rembrandt terwijl met zoals Alsjeblieft maar net, gewoon nee. je eigen gevoel op papier Precies. zetten. En in viel wel oors aan oor natuurlijk. Ja, en je kan, ik luister hier naar de meesten en we zetten, ik ben het natuurlijk, ik wens vanuit mijn werkervaring, maar het is eigenlijk dat je een stukje aandacht maar ik jou eigenlijk de middelen, zeg maar, om dat proces te begeleiden. Ja. Ja. En vast iets kunnen mensen nog echt een proefles onvrij of is dat dan Nou, wel dat wat gaat oorzaak? dan eigenlijk meer om een gratis intakegesprek. Dat is eerst maar eens even zeggen van, ken ik bij jou terugte? Oh ja, waar zit je mij bijvoorbeeld? Waar zit je mij? Kerst en wat mij? En dat je even afstemmen van hoeveel keren zou dat nodig wezen. Hè? En dat je maakt natuurlijk ook even een klik aan mij in. Ik bedoel, het is wel heel persoonlijk, creatieve coaching. Ja. En het is voor heel veel mensen die bijvoorbeeld les hebben van prikkels of echt mij dingen zitten die het echt verwerkt worden. Maar dan mag je wel echt met de begeleidstrekking een klik hebben. En dus daar gaan we dan even een gesprek over. En Ja, dat staat los van de schilderles. Een luisterende eer, dat is Ja. dan een hele brudde. Ja, dat is weer. En soms zeggen ze ook wel wat meer een vriend in Ja. wat zijn eigen misschien. Dat Precies. had misschien ook een voordeel. Nou, dat beslist, ja. En ik zul er natuurlijk fris naar, in plaats van, vanuit de helikopter, zeggen ze wel eens. Ja. En in mijn verhaal is het wel een beetje gek, maar... Ja, Maar dat goed, klopt, ja. dat is- Want je zei al van, ik ben er één door, ben ik waar de boeten kwam. ja. Maar ik hier echt er een oren door naar boeten te komen. Absoluut, want dat is wat ze me vertelden, ja. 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 Dus dit schilderen had jou eigenlijk echt wel een beetje meer vormen. Ja, beslist, ja. Want hoe zul je jou nou naar het leven dat dan? Ja, super dankbaar. Ja, ik ben vooral in het begin ontzettend dankbaar voor de hele lietse dingetjes. En vooral voor mijn band, dat we, en overzom ik, dat we weer... Zijn we een grote steun? Eigenlijk de band, denk ik. Ja, maar daar ben we nek van de kaart. Hè? Dus Ja. we winnen ons daarna eigenlijk alle draaien heel bewust van... We binnen er nog, we binnen nog samen. En dus dat lietse... Ja, de lietse dingetjes eigenlijk waardeer je nog. Ik weet nog dat mijn grote zoon... Santje weer toen. En ik kon heel skof net koken. En, omdat ik nog revalideren moest. En op een gegeven moment toen rookte er weer het eten. Hij zei, man, ik kreeg niet een hele grote knuffel. Ik dacht, nou wat nou? Ja. Hij zei het normale weer. De geur dat ik binnenkom van warm eten. Dan denk ik, heden, ja. Dat is eigenlijk meest natuurlijk. Ja, precies. En Ja. ik zelf ook. Ik hier echt, dat ik iedereen wil groeten koe. En Ja. En zo een wisten- fijne dijer op een voorwies. Eigenlijk wisten ze mem eerder weer. Ja, precies. Ja, en ik realiseerde me heel erg hoe belangrijk dat je gewoon de wijze van de band. Zo, hè, we denken vaak, maar dit van een ander en dat. En dan denk ik, nee, ik ben er. En Ik ben dat er. is al een enorm geschenk. En nou niet alleen van de band, maar ook voor oren mensen die hulp gaan maken. Precies, ja. Ja. Want hadden mensen nou denken van, dit lijkt me in ieder geval nieuwsgierig staan. Ja. Waar moet ze dan bijvoorbeeld, waar kun je informatie vinden? Of waar moet ze een oormelden? Ja, nou ja, ze kunnen me bellen.
Ze mij ik aankomen. Ik zit met het atelier in Oerbruggelkamp. Ik had gewoon onhoers. Ze kunnen me vinden op Facebook of op Insta onder Nadonna Art. Mijn naam is natuurlijk altijd een beetje lastig, maar goed, ze zijn gewoon welkom om even te bellen of om binnen te waaien. Ja, want dan of via Facebook. Want dan heb ik zo'n gewoon echt Nadonna Art typen in Google bijvoorbeeld. Ja. Dan kom je er eigenlijk al op. Oh, echt? Dus mooi. dat is wel makkelijk. Nou, sure. Ja. Dus, hartstikke mooi. Ik ga je hier wijzen om je verhaal te doen. Dus dat is wel mooi. En dat je zou u binnen, want en dan had ik nog steeds van de skiesline tussen Limmen en D is Flintertin. Ja. Dat ben je worden. Ja, dat ben ik worden. Ja. Dat kan ik zien. Want ik werd erop attendeerd op dat stuk in Westerheinder. Ja, klopt. Dat is wel een listreertje. Enorm. Ik bedoel, wij stieren bij de pier te wachten op de boot. Er wordt nog even praten hoe vaak uit dit pakje drinken en was toen nog een broodje. En een jelle uren later word ik afgevoerd en is het einde verhaal. Dus dan denk ik, bij mij altijd maar van alles nog te kennen en te willen en controle op dingen te hebben. Maar het is gewoon... We zijn altijd in onderwijs naar de toekomst en zo. Zou je het zo zeggen? Ja, dat is weer. Ja. Tien dank dat je je west binnen en succes met ons en ik met de help van de meesten die het echt niet neder gaan. Ja, dat hoop ik. Dank u wel.